Dan ik een ton dopa, een ton tempo. Ja, nee, ton brouwen. Ah, mega wel een ton al. Ja, Ajo, ben niet gaan het. Een ton samen. Plus 10 een ton Plus 10 een ton ga je doen. Ja, hier zijn. Wat ben je? Hier is de maar heel naar. Hier ga je daar. Ja, is het ton dan daar. Mega wel heel zo, man. Mais ajo, mais galdin. Ah, dat moet goed. Ja, voor mooi. Maar we gaan een koers. Ah, maar geveriabel. Douze Bremha, Banandelo, Vicky gek alles kind, dan is ik bij mij aan naar Blamwas. Aangaan. Allan. Dus ik ben mee aan Ross. Dan, en. Ah, maar dan daar gaan trouwen. Ik ken maar j'ai cours faire mal non quoi. Je ne peux pas l'en maar. Ja, maar wel rayon la do peta la rayon zimin la rayon gaz la couvre que bigo alba visa la. Met de blague af zo, a tout le monde Mahmoud. Ja. Hein? En niet bij genoegen mal zo. Cardon belan maar We zijn er door naar zo, dus gezien hebben we dat verder blijft wel wisselheid. ben dan, ben juist daar. Comment tu veux de dans ton métier bah l'élection. Ja, mais là on même que d'accord tom begala. Camela ba cardon begrenda rook. Ba goeie via kibe van de door pin man. Dan daarmee aan doet. Non, dan me am dut ja, a de wagen er. Alors, ben hier. Ja. Mais ninje wa geht, ninje wer so dun. Ajo, hier. A me la van Marie, hè. Ajo. Ajo, me bent een laat ding. Maar la me kan niet belaan daar bij me bij. Ajo. Bon, We la re, c'est là solo ye. Willen la reding. Ne la re over reva. Oh, maar wie kip in Tamra brengt, wie kip dat om la boer. La me fok toy me gaf de wagen Tamra brengt. Ja, maar rivier, maar die geld daar niet gaat op bij wie kip dat gewoon doet. Ajo. Ja, maar die gik. Ja, maar regos daar. Maar niet bij geld gris tout l'horaire. Bij wie kip dat de la. Ah, ja. Nou, Wie kip dat de heb ik al niet bij de boeves bij ben wat. Nou, wel top. Ja. Ja. Agreef wat hoor. Maar oblige. Oui, maar weet erom, hè. Man om de wereld. Ja, maar zo moet wel op bal. Ja, allez, dan naar zo. Nee, ik dan nog een kader. Ja, die nog op de sabot baseren toe bij hè. Hoe zo had hij de screen par là. Oké. Mais où ce Lekker, c'est bien, dan is screen schon mal bien vraiment. Ja. Quoi? Ja. Op de oorlogskring. Of dat wat? Hoe vaak geleden net? Nee, we zijn wel hoe weer weg. C'est bien la screen, hè. Ja, que rien la chalo, comme bien. De Gaslia? Ah bon? Maar trouwens. Bah, qu'est-ce que tu dois malade? Vous allez des Izan, maîtresse? Maar trouwens. Ja, groen. Le moine? Maar wat wel wat doen, hè? We zijn niet. Kiu? We zijn niet. Un moine contre la radio. Wie? Ja. Maar Ah, dat is niet. Ja. Nee, we gaan niet op wel zien, maar we gaan. ah ja, mais passe quoi la vie sûr. Dan ben we dan op wel zien. Ah ja, sûr. Je hij mijn chef va non pas de maquillage. Ja. Hij was chef non. Ba quoi bien na his mam get. Ta goze na o berumbe pa presque le coson. Ah ja, mais han ne matat. Ah hij han nou. Hij was garé dans terre. Ah wa kim de zan ne kem te ben kars. Lui bal. Pas lui, Pierre-Louis. Pierre-Louis, non. Vraiment, plan, tiens. Dan laat hij op hem te binnen in de bouwtree. Is gewoon die woorden daar op chef. Oh, mais waar is dat? Maar ik ben congé naar voren en zo. Ja, maar die dan, dat was congé, win keten gauw fus. Na niet raar. Ja, samen naar nam kan daar rigoureus tussen dom. Ah, ja. Ja, mais au chef, maar on dom. Voilà, camarade. Laisse me hanter vos chopines, weet je. Oh, ja. Ah, hij had dat bij, hè. Hier op het voet. Ah, pas prêt, ja, mais hij had kijk zo maar door, ami, Ah ja. pas de pelle, was. Maar naar mijn maat. Ik wil gewoon niet. Kort weer toch? Ja, ja, hè? Ja, maar. Gaan we in de labo die winnen. Ja, met die weer van die midden. Ja. Vous ook, vous nous déjà.
Oh, vai. Più non è uguale, non è che. Ja, die min. Boa. Pot gente tegen. Ah, Goeie gwas. Ja. a igual. Diu, tu ce que ben da pot bé. Alors, tu n'as. Dis donc. Non, non. J'ai ça, non. Nee, nee. Mais m'appelez, moi, Dief, m'appelez, mais c'est une raison, Dieu, là. Ja, Merde. Diu ver. Ja, mais Diu ver, andazo me mort, comprende. Là, so, un heureuse déjà. Rolle déjà? Il y a un champ plat, là. À l'ouvert. Staan die van hebben Plafond. lieve een keer. Ja, nou, dat is wel van, ja.